Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. En dit is deel 3 van de serie De Bouke-tapes, waarin Bouke Algra zijn verhaal vertelt van Diba-concerts. Het snitsersbureau dat hij runde together met Dick Jaarsma. Vanuit dit bureau waren de groten der aarde in de muziekwereld dwars door Europa toert. Dan gaan we toen namens B.B. King, Ray Charles en Hewitt oer de Dubliners. Want deze Ierse groep had heel lang met Diba-concerts de verhaal oerwest. Hoe zit het eigenlijk? Hoe kwam je bij de Dubliners te lonen? Of de Dubliners bij Diba-concerts in Snits, Bouke? Wij hingen wij in het park in Bolsward. En dat wie de publieke belangstelling vol wat schinderen. Mut met Les Gray. The night is cold and my arms want someone to hold. Er trof ook een man uit en die zei: Bouke, het is allemaal leuk en zo, dit en dat. Maar hij zei: je moet de Dubliners eens nemen uit Ierland. En toen ging mij wel een beltje rinkel in. Ik denk, ja, dat is al wel aardig. Dat ben die lui van The Wild Rover en Seven Drunken Nights en zo. En hij zei, let maar eens op. It's called the Seven Drunken Nights, right? As I went home on a Monday night, as drunk could be, sure I never saw before. Dus de oren al, ik erachteraan. En toen kreeg ik Noel Pearson, de manager, die zegt: oh ja, Nederland, ja, maar ik heb er al in, en dat is een jongen uit Eindhoven. Dus ik die jongen uit Eindhoven, hij zei: daar kan ik net onderuit, maar misschien kan je hem wat samen doen. En die jongen uit Eindhoven belde ik, Rob Veerman, en die zei: je belt je op het juiste moment, want ik wil eigenlijk wel wat steun hebben in dat hele verhaal. En toen begon het. Ik zei, dan bij wij de juiste mensen een afspraak mee maken en zo. En dat weet ik een halve kunstenaar, dus daar hier ik net zo vol om. Maar ja, je bracht me wel op het spoor van de Dubliners. En dus ik denk, hij er ik maar bij. En we begonnen in Friesland, in Heerenveen, voor de KPJ. Het was één show binnen een jaar horen we echt 680 kaarten totaal. Ze wisten net wat er gebeurde. KPJ? KPJ, Jan Melgers, de KPJ uit Sint-Niek. Want ik denk, nou, laat ik dat maar het risico verspreiden. Dan kan ik daar wat geld om verzinnen. En dan heb ik zelf het risico net. Zo slim wie ik natuurlijk ook wel willen. Wie is fan van die muziek van de Dubliners? Ja, ik heb er wel wat mee. Ik vond dat wel leuk. Die baden en die muziek en dergelijke. Maar wist net dat zo leefde bij de mensen. Het was de show, ik zou uitverkocht. En toen begon de glorie van de Dubliners. Want wij hier in no-tijd wie Rob Veerman, Finito. Want hier zijn het zo vol mij. En hier wij via het systeem van betrouwbaarheid, Ronnie en John Sheehan en Barney McKenna en zo. En wij waren natuurlijk altijd mee met die tours dingen wij 25 shows in Nederland en België. Want die dat eerst al in Nederland en België, wat je bedoelt? Ja, en Duitsland hebben we nooit aan. Duitsland hier zit bij Karsten Janke voor de Dubliners. Maar ik heb dat nou weer horen, omdat Karsten Janke op een gegeven moment zei van toen ze een nieuwe bezetting en ik wil even ermee stoppen en zo. Toen heb ik Duitsland horen, want ik heb er altijd in geloofd. En ik werk nou al 53 jaar met de Dubliners. En ik heb nog nooit een contract tekend. Nog nooit. Iedereen heeft het net. Boen zei dat net? Boen stond dat net? Het was geen enkele aanleiding. En het wie vroeger zei, dan zei ik, nou John, je moet 180.000 pond hebben voor die tournees. Ja, hij zei, het lauwste hek dat gewoon contant. Nee, dat heeft niks met zwarte maatje, maar de Ierse bank en dan moeten we verdelen tussen al die mensen. Dus we hier een groene voetbaltas. En daar zie je een gemiddelde oordeldon zit erin. En dan zie je ze op het einde van de rit op Schiphol ze te spelen naar de bar. En te zuipen met ze. En met de viool. En dan leidt de tas bij 160.000 Britse pond zit erin. Dat wie de Dubliners. Speelden zij doe ik op in Oorland? Of wie ze speelden overal. Australië, Amerika. Maar dat dien je hem nog net dus. Nee, dat dient Noel Pearson. Maar als je die Noel Pearson is op een gegeven moment in de filmindustrie werken. En toen kregen wij steeds meer. Maar de Dubliners is altijd wel een selectieve groep geweest. Die zijn we de Duitsland, we de Nederland, we de Australië, we de Oostenrijk en zo. En die woonde ik net te volle. Nee. Want Badi een hekel aan vliegen en zo. Dus het wie net zo dat zei, ik ben door de hele wereld. Kijk, met de Kilkennys ben we al in India geweest en in Dubai en dat soort dingen. Maar dat hoest de Dubliners net als aan. Daar hebben we geen trek in. Die eerste generatie wist toen kennis mee maken haast. Wist toen mee werkers. Wat voor man meen dat? Dat is natuurlijk Lou Kelly, Kieran Burke,
Barney McKenna, Ronnie Drew, John Sheehan. Ja, dat wie natuurlijk legenden en zo. Maar mooie kerel, zeg om mij te werken. Ja, dus dat hartstikke leuke jongens. Die anders wie moeilijk, wie heel moeilijk, wie Luke Kelly. Luke brought warmth and power to so much of the Dubliner story that he's remembered today as having been a great character and is still very much loved. People said he was a socialist. People said many things. But first and foremost, Luke was a great performer. To be able to move millions with this sound and this Irish skill is extraordinary. He was a man for all seasons, I'd say. Luke liked celebrity. He liked the idea of being a pop star. Luke was a very complex man. Die reden, die stem als een orkaan. Maar waarom wie die zo moeilijk? Omdat hij natuurlijk de hele dag gewoon een drank ziet. Dus die soap, en dan zei hij, ik wil net in die Veemarkt al optreden, Jon. En dan ging hij onder het podium lezen. En een halve week dan weer roept het volk van Luke, Luke, Luke. En dan werden die wakker en dan zei hij, nou ja, uiteindelijk. En dat was een moeilijke jongen. Maar goed, ik schatte dat ik wel in. Net iedereen is simpel. Maar hoe gang ze daarmee om? Ja, goed, compromissen proberen en zo. En normaal, als iemand aan het drank of de doop is, want dat gebeurt toch in die wereld, dan niet de kat op het spek binken. Maar je natuurlijk zien flesjes, zien tassen en overal. Ik neem al een whisky of net? Ja, hij soop altijd dat Bietburger, nee, Jägermeister. Dat wie die helemaal al verslingerd. It's also, this is very peculiar, a love song written to a place, not to a woman, but to a place. The place is outside of Manchester, a place called Salford, and it's called Dirty Old Town. Now this song has got a very simple and very easy, gentle chorus, and if you know it, let's hear you sing. We've heard you shouting enough, so now let's hear you sing, okay? Okay, you do that for us. I know you will. I met my love by the gasworks. Die intelligente jongen, Luke Kelly, hij las 2 boeken per dag ongeveer, weet je wel. Maar altijd een sleer drank achter de knoop. Maar dat wie het vervelende, dat hier is met Barney, hier zit ik in les van. Ronnie Drew is natuurlijk een behoorlijke alcoholist geweest en zo. Die werken allemaal wat makkelijker. Die koers was die daar Ronnie. Best luisteren, ik heb met Ronnie een hele sterke band. Ja, met zijn vrouw en zo. Ik zei, Ronnie, nee, zei, dat beloof ik je. Ik zei, ik zorg voor koffie, ik zorg voor sigaren en dat soort dingen. En wie wat dat betreft nooit een probleem heeft. Maar Luke wie. Ja, het is natuurlijk een unieke groep en dat is het nog steeds. Ik zit vaak in de meesken. Denk erom dat momenteel, Sean Kennedy zit er bij, Paul Watchhorn. Het is een prachtige bezetting. En de huidige Dublin Legends is heel bijzonder. Maar die beginperiode, wie je met one of the guys of stien je hem er toch wel weer op oorstaan van zo'n groep? Of wie je hem gewoon, dit is de groep, jongens, die gaan op tournee en we zijn eigenlijk volgens mij toch al gelijk? Ja, dat wij hier een hele sterke band, omdat we toch, en dat krijg ik trouwens met die jongens werkst. Dan krijg je natuurlijk een hele sterke band met hun en de muziek en zo. Dus als promotor zei, ja, ik vind het geweldig. Een artiest, een wereldberoemde artiest is gestreeld. Als zo zei van, god, wat is het dan mooi, was zo dust. En dat was hem artistiek bewonderd en zo. En daar heb ik wel eens een leugentje mee maken. Want ik ken natuurlijk net zijn Engelbert Humperdinck dat het kutmuziek vindt. Tell me when will you go? Maar als er zelf die liefde voor uitstraalt, en dat hebben wij altijd aan met de Dubliners. En wij zijn natuurlijk bij elk optreden altijd aanwezig. Dus er hoef ik niks te gebeuren. We kunnen alles goed controleren. Nou, wie dat met de Dubliners natuurlijk nooit een probleem. En we die zo makkelijk als wat. Maar dan moest het natuurlijk ook wel in goede baan leiden. Dus dan zeg ik dat alles gewoon goed geregeld wordt. Dat het geld op tijd weer in die griene tas met spullen en zo. Dus dat is toch. Tjeburg had een Ziggo Dome. Ik bedoel, dat zo'n gebouw is totaal bouwd voor concerten en kleren. Ja.
Jim zit nog in de tijd. Sporthal neem ik aan. Of wat voor zaal? Wat dien je met de Dubliners? Sporthallen, feesttenten, de veilinghal in Alkmaar en zo, dat soort dingen allemaal. Grutte, Tialf Heerenveen. Want toen wij met de Dubliners begonnen en die tourneesdingen en zo Willem, trokken wij een gemiddelde van 4.500 mensen. En dat wie in Friesland. En dan zijn ze weer, Baukie, tonight you have the home country en zo. En dan wie dan vooral groepen balksters. Nou, die gingen de keer scroen en razen en zo. Dat wie Friesland net op zijn allerbest altijd. Vooral de balksters dus. Och, man. Ja, nou ja, goed, die mensen vinden ik enthousiast, maar dat hier is het wel. Dan zijn ze, hoe hoort er dat vol in Friesland? Maar goed, we dienen toch Grutte. En als het een Grutte massa is, dan komt dat er ik op houden. En bij die muziek, de Wild Rover en Seven Drunken Nights en zo. Godverdikkie. Dat ging, naderhand is de Dubliners wat rustiger worden. Het publiek wordt ouder. Maar in de begintijd en zo. Rock'n'roll? Godsampie. Dit soort rock'n'roll sfeer? Ja, boe. En dan stingen er honderden mensen in afloop bij de kleedkamers om handtekeningen en alles. Dat wie echt, je. En dan hier is natuurlijk ook nog die Ieren erbij. Hè. We in Nederland binnen een hoop Ieren. Die kwamen er dan ik op bouwen en zo. Nou, hier is nooit het eerste publiek, maar het is wel roeg. Ja, en dan kwam Ronnie Drew. En dan Ronnie Drew wie een scherprechter. Dus die spreekt dan even de Ierse meeskentavies. Vonden wie het hier stil. Ja, maar dat wie geen saaie... Het is nou wat rustiger worden. Theatershows durven. Het is wat bezadigder worden. Maar vroeger toen we die grote hallen dingen. En dan dingen wie ik in België in zat. In het Sportpaleis Antwerpen speelden we. En neem het maar op. Dat ging tekeer, hè. Dat zou ik je wel vertellen. Maar ik heb improviseren neem ik gewoon. Wat ik al zei, je kwam in sporthal en orenzaal te lonen die nog net helemaal, zoals het zien wordt, equipeerd ben om daar een fantastisch concert te doen. Maar de kans op mislukking technisch gewoon, puur planning. Is ik volle grutte natuurlijk. Dus moest je me improviseren met dat soort tournees? Wij winnen natuurlijk wel dat we van tevoren de boel net zo professioneel als het nou dus bij Johan Kosters zijn taak is nou al voor Elmond in 2022. Dat begint in allemaal om dat helemaal dan in de perfectie te regelen. Dat we vroeger net zo. Maar wij hebben wel goede geluidsfirma, Ryder in Strijen. Die dingen auditorisch die werden gespecialiseerd in de Dubliners. En die toverden elke zaal toch om tot een goed geluid. Maar hun boksen, dat wie een vakmeester. Wij bezuinigden net, want het geluid was wel belangrijk. Maar het wie natuurlijk net zo dat de Dubliners zijn, we willen dit en we willen dat en zus en zo. Wij gaan zelf wel wat een rijder maken. Ik voor die zaal, dat die wisten hoe en wat. Maar dat wie net, als het een goede rockproductie en zo. En als de Dubliners, als het de volle lucht opzetten, dan zijn ze met al die rotlampen en zo. Het is alleen maar warm. I gently rise and I softly call. Good night and joy be with you all. Who was Ronnie Drew? Who was Ronnie Drew? For the best part of half a century, Ronnie Drew entertained the people of Ireland and the world. As a singer, an actor, a storyteller, and a legendary character. He achieved international recognition and success as a performer, but for many he remained, above all, the quintessential Dubliner. They were distinctively Dublin. They were associated with Dublin. They were part of Dublin. Ronnie was part of Dublin. Ik denk de eerste generatie zitten nog steeds diep in die hart, denk ik. Of nou wij bij mij, Sean Cannon en dat soort man. Ja, ik heb natuurlijk de volle maai maken. Hè. Ik heb er we hebben Ronnie Drew begroeven en Barney McKenna. Dus dat is de. En Lou Kelly die heeft zich gewoon doodgedronken. Maar dus wist op alle begrafenissen, West? Ja, ik ben. Dat is natuurlijk helemaal een belevenis. Er is nooit in Nederland een bruiloft die zoveel sfeer en gezelligheid heeft dan een crematie. Ik zal je dan even beschrijven. Ronnie Drew. Ronnie Drew die wordt in de kathedraal van Dublin live op televisie.
worden die begroeven. Dus dan komt er eerst een... Live op televisie? Live op televisie. Alsof de koningin... Of net een koninklijke begrafenis. Ja. En dan kwam er eerst hij hoorde van die klezmermuziek en New Orleans muziek. Dus eerst en dan al die plichtplegingen en spelen en zongen en dit en dat. En dan wordt iedereen ongeduldig. En denken we moeten naar de begraafplaats. Want er stingen 160 oliepipers klaar uit Schotland voor Ronnie Drew. Dus en dan praat door 1500 mensen die daar bij die begrafenis binnen, waaronder Dick en ik. Dus die begraven, meestal weer ongeduldig, want wat gebeurt er? Dan kiest naar het hotel midden in de Wicklow Mountains, een 5-sterren hotel met alles erop. Ik heb nog nooit zo'n feest meemaken toen Ronnie Drew begroeven werden. En dan gaan ze los, de Ieren. Dan zuipen ze zich helemaal ondersteboven. Eten en drinken en vrolijker, zou ik zeggen. Dat voor Ronnie ik. Dat is typisch een Rooms-katholieke Ierse bruiloft. Maar dat tussen mij de crematie, dus dat ik. Friends and family of the late Ronnie Drew gathered in Dublin this evening for the launch of his final album, recorded by the singer in the months before his death. The last session, A Fond Farewell, features Ronnie performing with jazz musicians as well as with some of Ireland's leading singers. There could only be one venue for tonight's launch, O'Donoghue's pub in central Dublin, the location for so many good sessions over the years. Tonight it opened its doors once more to Ronnie Drew's family and friends. Memories, huge memories. The photographs, everything. Ronnie is still alive in here, O'Donoghue's. This is a poignant occasion really, because these are the last recordings he made over the last year or so leading up to his death. But he was a real warrior up to the end, Carried all my friends out for a good time. Is dat een verkleining dat het wel klikt? De Dutchman, Bouke en Dick. Ja. En dan een stel van die Ieren of net? Ja, daarom. Dat is natuurlijk... Als geheel het hadden wist, Willem... Zoals ik nou ben, dan heeft er wat meer moeite mee. Dat denk ik, maar als het mij dus in het gedruis en zo heeft er een hele hoop... Wat had de programma? Ja, ik heb er wel aardig mee. Dus, maar goed, we hier dat altijd wel weer onder controle. Maar ik heb en Dick dan? Ja, dat is hetzelfde. Hetzelfde hobby. We hebben wel gesnoept uit die grote ruif. Maar die beëdiging, de Ronnie Drew, dat hij naar het graf werd gebracht en de party en zo, dat kostte 86.000 pond. Engelse ponden. Ik weet er zelf bij. En daar komt Paul McGuinness aan van U2, de manager. En hij zei, give me the check, please. Give me the check. En Phelim Drew, Ronnie's zoon, bekende acteur. En die is nou ook met de muziek bezig. Dat wordt dus het nieuwste project, Willem. Echt. Die komt eronder. Fare thee well to Princess Landing Stage. Mersey River, fare thee well. Fare thee well. I am bound for California, a place I know right well. 1, 2, 3, so fare thee well, my own true love. When I return united we will be. It's not the leaving. Phelim Drew. Die zei, nee, dat wil ik net. En ik zei, Phelim, besluister. Je maakt het vroeger een hele hoop dingen voor U2 en zo en dit en dat. Ja, als Paul McGuinness dat betel je wel, dan moest dat toch accepteren. Dan kan je hem wel eerlijk zeggen dat het... Maar, dus uiteindelijk, maar die betellen dat. 86.000 Britse pond. Maar toch ben nog bizarre bedragen. Ja, maar als er dus 12 of 13 mensen heeft die in zijn sterrenhotel aan de pimpel gaan, dan ben je het samen kwijt, Willem. Ja, dat zal ik je wel vertellen. Want dat begint om 3 uur en dat gaat terug tot iedereen omvalt. Echt weer. De Dubliners. Ja, je had er meer dan 50 hier al mee. Maar die bekennen is toen ik begraven. Toen zei iedereen, nou Barry Wood, dat was een heel oor verhaal, maar dat was wel grappig. En die vrienden zei, Barry would have loved the party. Ik zei, dat kan je wel vergeten. Barry die zou er een hekel aan hebben, want die zou elke keer zeggen van, wat kost me dit? Barry wie de gierigste die er bestien. Die wie zo verschrikkelijk gierig. Barry McKenna. Dus dat moest iedereen uitzien. Dat was een heel oor verhaal. De Dubliners, ja, ze hiet het zien de Dublin Legends trouwens. Waarom is dat?
Nou, omdat John Sheehan, die leeft nog steeds. Dat is de oude leider van de Dubliners. En die is net zo sociaal geweest. Toen wij zo uit elkaar gingen en hij er wel mee stoppen, heb ik Johnson. Ik zei, John, nou is dat net verkeerd. Nou, die namen, daar heeft het meeste recht op. Maar en dus dat is toch oneenigheid en wrijving voor geweest. En Eamon Campbell bij zien, die hier een testament zet, dat die John Sheehan en de familie net dat zijn woorden zo op zien. Dat is wat jammer. Hello again and welcome and thank you for joining us on this very auspicious occasion. We are recording this interview on the 19th of May, which just happens to be the 77th birthday of our guest John Sheehan. And we join in wishing you a very happy birthday and many happy returns. Thanks, Kay. Nice to be here. Do you think that there is a comeuppance for bad people? Is there the General Judgment Day? Mm-hmm. Well, hell is a common picture, I suppose, of a place of punishment for people who don't lead good lives. But I think the eternal flames of hell, I think they were invented by the early Christian churches to frighten us into holiness. But I kind of an analogy I thought of recently about heaven is that it's like a big theatrical show, and the people up at the front who've led very good lives, they have a very clear vision of the whole show. And as you progress back through the theatre, the vision gradually diminishes in proportion to the lives that these other people led. And eventually you get to the baddies at the back. And I'd imagine they have a very blurred image of God. They'd be unsure of what's going on, you know. Maar die hier de rechten, had de rechten. Ja, die hier de rechten van de Dubliners. Dus hij zei met ik wil artistieke approval hebben voor de kwaliteit van de Dubliners. En dan wil gewoon 12% van de fee hebben. Zo werkt dat altijd. Ja. Maar hij het zijn niks. Ik heb u net nog bedoeld dat we het drukken kennen, de Dublin Legends. Tussen aanhangers de Dubliners. Dat mij wel. Daar ken hij mijn leven. Daar ken hij mijn leven. Net van harte, maar dat is wat jammer, wist je. Dus dan maar goed, van de andere kant, in de Dublin Legends, Gary O'Connor was nou een betere banjo-speler als violist hebben. Die had mij... Joe Bonamassa. Joe Bonamassa had die spelen. Dat ben topmeesken. En dan hebben we Paul Watchor erbij. En Jay Kavanagh en Sean Cannon is dan nog. Dus die culturen bewaken we. Als Sean Cannon, die is 80, als Jood of Mons omvalt of zei, nou ja. En dan hebben we met zorg weer een wat oudere Dublin jongen. Daar kan we net een jonge knaap bij zitten. Dat ken je. Maar de Dublin is eigenlijk als instituut kist het dus in leven horen. Ja. Want van de eerste generatie, nou natuurlijk logisch, daar leeft het niet meer van. Nee, daarom. Maar de diehard Dubliners die zeggen, ja, maar ik mis Lou Kelly. Ja, ik zit de kerst van de gang, maar Lou Kelly komt nooit weer. En Barney McKenna komt ik net weer. Bovendien ziet je hem altijd te zeuren op Barney McKenna dat hij dezelfde moppen vertelde en hetzelfde riedeltje speelde. En dan zei ik, Barney, can we change it en zo. Hij zei, waar zeur je nou over? Hij zei, ze klappen toch allemaal? Ja, ik zei, dat doen ze uit beleefdheid. I was working with Barney McKenna with John Malloy at the Gate Theatre, and we used to go to Donoghue's to get paid because John Malloy lived in Ely Place. And we used to go over there to get the few bob. And Barney and I one day said to Paddy O'Donoghue, do you mind if we play a tune? And Paddy said, yeah, but keep it down, Matt, you know. So Barney and I, from that day, I think it was on a Christmas Eve. No doubt Barney had a different version, but as far as I'm concerned, it was some Christmas Eve. At that time in Dublin, you couldn't play in pubs. The attitude in pubs in Dublin was a drink up and shut up. So if you sang a song, they'd stop you, and if you took out a musical instrument, they'd call the guards. You had to go to the country and read a country place called Raheny. And that's where you could have a session which without that far. It was in the country that time. Maar Barney vertelde altijd dezelfde moppen. Dus. Maar nou missen ze hem allemaal. En ik vind, de nieuwe Dublin Legends is fantastisch. Elk theater, of in Vredenburg spelen of Jenny Snits. Mensen zijn helemaal enthousiast. Omdat het zulke goede kwaliteit is. In Nederland, Friesland had de Dubliners en de Dublin Legends een soort heilige status. Hè? Zo'n die begrafenis, kun je wel stellen dat het in Ierland echt onsterfelijke mensen worden binnen? Ja, dat binnen het. Maar Ierland neemt snel afscheid van zijn helden. Dus de Dubliners treden weinig op in de Ierse Republiek. Maar dat komt, omdat dat er natuurlijk zo volle talent is.
Maar de namen op zich, zo is ze. Ja, nee, maar in Ierland heeft dat wel wat. Luke Kelly en Ronnie Drew. Ronnie Drew was een absolute legende in Ierland. En toen dat ze ja, op een gegeven moment is dat ze doen wel eens een toertje samen, maar het is net meer als je de markt in Duitsland en in Scandinavië en in Nederland en België en zo. Ik plakken waar de Dubliners graag komen willen, dat is geweldig. Daar is er nog steeds. Het is toch niet te geloven dat we nou al bijna 55 jaar elk jaar een tour in Nederland hebben. Eerst dan in die grote hallen en in die grote fabrieken en nou in de theaters. En er is, je kent ook de tournee van 21 gaat naar 22. Dat hebben we toch maar diend. Want ik zie dat, het gaat en ik zie even naar Jan van Omme. De horeca gaat straks weer hier en er gebeurt van alles. Maar voordat er weer zo'n tour in de theaters, Willem, dat zal nog wel even duren. Maar ben net lange telefoongesprekken met de programmeurs, denk ik ook, die zei ja. Dat zo'n tour verkepert zichzelf nog steeds goed. Ja, ze vinden het, ze programmeren dat. En omdat er een enorme belangstelling is voor Ierse muziek. En dat is net alleen de oudere meesten die dat. De jongere meesten ben daar ik, hoe is dat zelf? Ik hoor dat. Net dat de jongere meesten zeggen, nou, de enige wat ik heb is Ierse muziek. Maar het is wel een onderdeel. Beslist, het is sterk. Wat is het mooiste wat er ooit meemaakt met die man? Ja. Toch het nijzitten, de drank, de rock'n'roll. Ja, dus dat is natuurlijk ik als ze slok op hebben. Ik naar afloop en dan zit ze op de Schelling in het Europa Hotel met een groot haardvuur. Ja, dan zit ze, hoe laat is het eigenlijk? Dan is die alweer zo'n muis. Dan kun je hem hier net, dat soort grappen. Dat hier is natuurlijk met de Dubliners. Dat kost onvoorstelbare, maar verdingen mij. En maar welke had nog de beste born van die man? Nou, ja, eigenlijk maar iedereen wel. Maar ik denk met Ronnie. Wij kwamen ik bij Ronnie vaak thuis in Greystones. Bij Maarten toonde ik altijd vlakbij wennen en zo. Dus en dat wie wel. Maar ik ging me al, want ja, als wij daar kwamen, dan moesten we goed op denken. Dat is een plakje in die agenda zo. Want Barney bekennen, dan ging ze naar Hout. Dan las je een grote skip en zo. En dan gingen we aan de bar zitten. En dan sopen we natuurlijk ook iedereen onder de tafel. En wij moesten betalen. Want Barney zei, ja, ik heb geen geld bij me. Dat die Barney bekennen altijd. Maar als hij hoort een boefje dus. Ja, dat echt. Barney, ja, maar voor zeer kleurrijk. Maar ik koos wel heel goed met hem opzitten dus. Ja. Maar dan kies ik heel botonair weer. Nee, maar dat. Maar die eerste generatie die uiteindelijk miljonair werden, ben dat de jongens die het binnen ran, met de Dubliners of niet? Nee, dat. Waarom niet? Goed. Ik denk Grote zaal, tournees. Ja, maar het is net zo dat wie een verdeling, hè, want ze wien Kieran Burke is op een gegeven moment worden die kon niet meer optreden, maar die. Als ze dan optreden en ze winnen met z'n fjouwer dan met z'n vijf en Jim McCann, het er ik lang bij zitten en zei, die willen allemaal nog steeds betalen. Die kregen allemaal nog een part of the money. Het is een hele sociale groep wat dat betreft. En dat gebeurde ik. En dan hier zijn natuurlijk volgens de verkeerde managers die ik allerlei. Dat is ik wel met hun gebeurd. En John Sean, ja, die had niks verkeerds diend, maar die declareerde wel zijn onkosten zoals leider van de band. Dus het is net een groep, ze hebben daar vorstelijk van leven kent, maar miljonairs, ja, dan moest zelf al een hele hoop dingen screwen en dan moest in een breder verband komen. In Ierland heeft ze natuurlijk ook die drive. Ze zeggen, nou, ik zit in de kennis, je moet een rock spelen, je moet de oren kant uit gaan. Daar ben ik helemaal net voor, want dan komt ze in het circuit terecht waar honderden Engelse en Amerikaanse groepen rondhuppelen. Ja. Dat is net zo makkelijk. Nou, of doe iets Bono. Ik zag op die Facebookpagina prachtige foto's staan. Ja. Waar staat daar al hier op? Want er staat Bono op, dus die is toe op. De Edge. Ja. Dat we in Dublin, toen ik met B.B. King in Dublin weer, toen kwam U2 op visite. Ja. Maar er hier geen link met de Dubliners dus? Nou, U2 had een enorme link met de Dubliners, want ik heb Bono al 2 keer ontmoet bij Ronnie op zijn visite. And as usual, the drinks are on Ronnie. Some of Ireland's leading musicians decided that they wanted to pay a special tribute to Ronnie's life and career. Here's to the Ronnie, the voice we adore, like coals from a coal bucket, scraping the floor. Sing out his praises in music
music and malt. And if you're not Irish, that isn't your fault. Ballad of Ronnie Drew was supposed to be a song for Ronnie Drew to sing. Dogs in a pack, thankful for The composer of the tribute song got confused by the message on his answering machine. And he misheard the message on his answering machine, and he thought it was write a song about Ronnie Drew rather than write a song for Ronnie Drew. So then he sent back a song about Ronnie Drew, and we thought, well, that's not what we were looking for. We wanted a song for Ronnie Drew to sing. Waarom? Ieren ben altijd mijlkort. Dat is één pot nat en zo. En dan moest ik net... ik zei net zo Jan als Bonen hier binnenstappen zo. Die is net zoals zo gewoon als elke Ier wist. Hoor. Zo ben die lui. Maar echt down to earth. Wat dat Dubliners speelden vroeger in Duitsland een hele hoop. En dan weer U2. Die kwamen armzalig op het vliegveld. En die hadden geen tickets. En die hadden dit net en dat net. En zus net. Of ze troffen de Dubliners. En ze zeiden, in welk hotel? Nou, wij hebben geen hotel. Dan zouden we, nou, dan betalen de Dubliners voor hun. Zo ging dat, wist je. Dus een enorme verbondenheid. Wie U2 gewoon een hele bandje. Maar dat is altijd hier een mijlkort. Dat is heel close. Bist dan boetesteender als die man elkaar op een jitjefeestje treffen? Of bist u dan bouken en die juist erbij? Ik hier natuurlijk wel aanzien opbouwt en zo. Dus dan worden ik bij zijn Bono wel? Ja, en dan vind ze mooi dat ze betrokken bent bij de Ierse zaak. En dat is wij hebben natuurlijk een goede naam bij alle artiesten west mij werkt. Dus dat dingen weken om gewoon dus de situatie wat makkelijker. Alleen maar van nature hier we gewoon een hele sterke band. En dat waarderen ze. En als een asshole bist en zo. En als je kunde is dat vreemde dingen dus, dan bist je snel uiteren. Dat was het net. Komt het heel dichtbij het Frieske dat nuchtere, het ongefilterde of net? Ja. En toch wel romantisch op een rare manier, Ja, sentimenteel. Ben je hier een sentimenteel of net? Ja. Ze kende die een klap voor de hasses aan. En dat zei ze, god, dat is mijn allerbeste vriend. Hoe ze slok op hebben en hoe kan ik dat nou ooit van? En dan jammer ze. Dus het zit dicht bij Friesland. Komen ze de woorden bij, die man? Ja, het zit dicht bij Friesland. Ja. Maar wat wij hebben te dik en daar ben we trots op, Willem. Maar daarom viel het blijkbaar dus vertrouwd. Ja. We moeten misschien altijd gewoon bloeien. En we moeten respect voor elkaar hebben. Daarom meestal als het een klootzak wist, dat hier wel lang ruzie aan. Hier we hier net zitten, Joert. Dus want ik hou wel van normen en waarden en mijlkort en dat soort dingen. Maar we moeten vooral gewoon bloeien. We moeten vooral gewoon bloeien. Net een eerste kunde erin en daar zei ze, nou dit en dat. Dat is belangrijk. In het vak hebben we dat zo opgebouwd. Dus als ik met Ray Charles werkte en de band nam afscheid, dik hetzelfde. Dan gingen ze het vliegtuig op, dan sting de band clear. En dan kregen wij een applaus. Maar ik stelde dat van alle acts die stonden dik begeleid haast en tournees met die haast, dat de Dubliners wel boven alles stonden. Ja, Diba en Dubliners bij elkaar. Maar goed, de prestigieuze acts die we diend hebben, zoals toch wel wisten, dat het me ik altijd een hele hoop dientje. Maar ja, de Dubliners is altijd een grote liefde geweest. Dus kom een beetje. En zat ik bij die eerste vrouw en zo, dus dat ik zei Willem. Maar uniek.